Welkom bij alweer de 22e editie van de regionale kunstbende in Limburg. We zijn er in het theater in Sittard, mensen lopen langzaam binnen en vandaag staat de hele dag in het teken van dans, muziek, taal, expo, alles wat je maar kunt bedenken. We gaan eens een kijkje nemen. We staan hier met Marco Roelofs, presentator van de muziek van vandaag. Marco, waarom is kunstbende eigenlijk zo belangrijk? Kunstbende is belangrijk omdat het jongeren een podium biedt, letterlijk, om iets uit te proberen wat ze gaaf vinden. Weet je? Of het nou schilderen is of zingen of muziek maken, dat kan hier. En er wordt geprobeerd, tenminste voor zover ik weet bij kunstbende, om het dan positief te stimuleren. Wij zeiden net dat het echt heel leuk is om te zien. Er loopt hier van alles door elkaar, dus dansers, DJ's, ik zie mensen met gitaren. Ik zie mensen, hij komt net hier langs, hij zegt er stond een meisje te zingen op de gang, dat was prachtig. Het is mooi als mensen een podium krijgen om te laten zien wat ze kunnen. Jullie hebben zojuist opgetreden bij het Theater en Performance. Hoe ging het? Ja, wel goed. Ja, het ging goed. Echt fijn. Echt goed. Ja. Er is helemaal niks fout gegaan. Zo. Nee. Ja. Was je zenuwachtig van tevoren? Ja, of? van tevoren wel. Van tevoren was ik echt wel zenuwachtig. Maar als je daar staat, ik weet niet dat het is, maar dan gaat alles opeens weg. We zijn net geweest. Hoe ging het? Nou, het ging eigenlijk wel goed. Ja, denk je dat je wel kans maakt om te winnen? Nou, weet ik niet, maar ik ben er in ieder geval tevreden over. Dus. Ben je nog nerveus om dadelijk nog met de jury te praten of heb je helemaal je verhaal in je hoofd? Nou, praten lukt meestal wel, maar ik was meer een beetje zenuwachtig net van de show. Dus dat... Nou, buiten alle acts die je kunt bekijken, kun je ook nog workshops volgen. Ik ga hier mijn eigen broodpop maken. Dus even kijken wat je hier kunt doen. Bij welke workshop zitten we vandaag? Nou, je zit nu bij de Doezo-workshop portemonneetjes maken van een tetrapak. Het ziet er zo uit. En doen jullie dat zo vaker met eigenlijk vuilnis nieuwe dingen maken? Ja, dat doen we vaker. Ja, geven wij workshops over duurzaamheid aan kinderen en tieners. Dus daar hoort dit onder andere bij, recycling. Dus, maar ook over wind en over energie en over laat iets bewegen op zonnepaneeltjes. Iets wat je zelf hebt gemaakt. Buiten allerlei knutselworkshops kun je ook hier je nagels laten doen. Je hebt gewonnen. Wat is je eerste reactie? Niet verwacht eigenlijk. Nee, heb je zin om naar Amsterdam te gaan? Ja, eigenlijk heel erg. Ga je er nog veel aan veranderen of laat je het zo? Een beetje afwerking en nog wat accessoires en zo, maar een beetje hetzelfde laten. En neem je weer dezelfde modellen mee? Ja. Nou, heel veel plezier en heel veel succes in Amsterdam. Nee, bedankt. Nummer 1 van de afdeling muziek. Wat is jullie eerste reactie? Ja, top gewoon, het is gewoon geweldig. Ja. Wat hebben we niet gedaan eigenlijk? Nee, heb je zin om naar Amsterdam te gaan? Ja, zeker. Wat gaan jullie doen ter voorbereiding om Amsterdam ook eigenlijk te winnen? Heel veel oefenen, veel plezier maken, echt gewoon heel veel gaaf. We staan in nummer 1 van dans. Wat was jullie eerste reactie toen jullie het hoorden? Ongelooflijk. Echt ongelooflijk. Ja, had je gedacht dat je zou winnen? Nou ja, zij danst en ik weet dat zij het supergoed kan, dus ik heb het er echt gegund en ik hoopte het heel erg. En wat gaan jullie doen ter voorbereiding voor de landelijke finale? Gewoon nog oefenen, maar niet te veel, want dan gaat het gevoel er ook weer uit. Dit was alweer de 22e editie van de regionale kunstbende Limburg. Het zit er allemaal weer op, de winnaars zijn gekozen. Op 15 april is de landelijke finale in Amsterdam, dus we wensen alle deelnemers natuurlijk heel veel succes. Wil je nou zelf ook meedoen met kunstbende? Kijk dan op www.kunstbendelimburg.nl voor meer informatie. En misschien zien we jou volgend jaar.